Jannes wordt geboren in Driesem. Zijn vader is daar hoofdonderwijzer. Op de kleuterschool kan Jannes al dammen, lezen, rekenen en schrijven. Nou, Jannes, dat wie, omdat hij zo eigenzinnig wie, een aparte fratsen. Ja, het is een speciaal geval. Jannes van der Wal. Nou, ik ben wel fascinerend toch dat idee van een tinkspotter die zijn hele eigen manier van leven had. Die zich in feite van de maatschappij afkeert en zijn hele leven baseert op tinkspotten. Jannes zegt een mens wordt geboren en een mens gaat dood. Daartussenin bestaat er de mogelijkheid om te dammen, te dammen, te dammen, te dammen de hele tijd. Nou, zo de eerste jaren had er heel wat gestudeerd om het te leren. Zo op zijn 18e en 19e. Toen begon ik te improviseren. Toen hielde het echt in de vingers. En het was een hele creatieve, agressieve speler met een hele mooie stijl. Mensen spelen nog heel graag zijn partijen naar, omdat er gebeurt altijd wat in zijn partijen, want ze spelen altijd op winst. Ja, er was in eerste instantie in de kranten dat ik zei dat hij wereldkampioen worden weer. In Sao Paulo in Brazilië. Hij was in gezelschap van de ontroonde wereldkampioen Harold Biersma, die in dat toernooi derde werd. En toen kwam het verneemde peteer met Mies Bouwman. Hoe oud ben je? Maar vraag hoe oud ben je, Jannes? Zwijgt Jannes minutenlang. Het enige wat hij doet is grijnzen, een slokje water nemen. Mies begint te giechelen, maar een antwoord heeft ze nooit gekregen. En dat voerde zo'n domme vraag om hier voor de tv-redactie hun beter voorbereiden moeten. En dat was zo bekend, Oredijs, alle mensen in Hinterhoed. Een hele geniale dammer, maar die echt wel, ja, die tragiek hier, dat hij op een gegeven moment meer als een soort damclown bezoen werd door het algemene publiek. En dat had er zelf ook wel aan mij werken, want hier zelf ik in Holle van, ik mag van Damien besteden, hier zelf hier een uitkering. Dus hij moest van het Damien besteden, dus hij nam alle tv-opdrachten of uitnodigen naar maar om. Ja, ik rommel maar wat aan. Ja. Vlak na het beheiden van het wereldkampioenschap, toen hier wordt een psychische inzinking. Wereldkampioen worden was mijn droom, na jarenlang hard studeren. Maar nu ik het ben geworden, merk ik dat ik niet gelukkig ben. Ja, ik ga me heel wat mist, ja. Want ik ga meer tijd met hem teruggebracht dan met mijn eigen broers en zusters. Ik kwam in de zomer een keer bij mijn dad, toen hier er een beetje een licht dingetje aan zijn poort. En toen weer naar de dokter geweest en toen hadden ze ontdekt dat het Hodgkin weer. En toen is er echt binnen van maanden er heel nog wijteerd en het was echt verschrikkelijk. Ja, hij had heel nog bij het straatbeeld. En als ik later in Grijns kwam, toen er al deer weer. En ik zeg ergens in een licht mansje rennen, dan skeert het even trom me heen dat is Jannes, maar dan wist ik dat.